Als jij me kent, weet je dat ik haat de regen. Gelukkig woon ik in Spanje, maar het heeft de afgelopen 2 weken zoveel geregend. Goed voor de planten, niet voor mij. Nu is het gestopt met regenen en ik denk dat dit een herinnering is om altijd naar de positieve kanten van dingen te kijken. Want terwijl het hier regende, het sneeuwde in de bergen in Sierra Nevada. Zoveel sneeuw. Moeilijk woord. Sneeuw. De bergen die super dichtbij zijn, ongeveer 2 uur rijden. Ja, we gaan skiën en ik ben zo blij.